Een Chinees sprookje. Je zou misschien denken een honderden jaren oud Chinees sprookje, maar nee, het is een jaar of 10 geleden geschreven door Jan Veldman. Een verhaal uit het oude, verre, mysterieuze China. Toen de mensen nog klein waren en de wereld onmetelijk groot. Toen de mannen nog staarten in het haar droegen en nog in draken en in reuzen geloofden. En in die tijd was er een Chinese munt, de yuan. Een armzalige blikken ding met een gat in het midden, niet meer waard dan een stuiver. En de enige munt in de portemonnee van Sui Qi. Sui Qi was een arme kleine boer. Hij leefde van wat het land hem opbracht. Tarwe, rogge, rijst, soms een varkentje, wat groenten. Daar kon hij van leven en hij vond het best zo. Vaak keek hij hele dagen gewoon lekker naar de lucht. En dan verzon hij avonturen over de draken en de reuzen en de helden die hij allemaal in de wolken zag. Sui Qi bewaarde zijn munt heel goed. De portemonnee was van kurkdroog leer, want nooit raakte hij de portemonnee met een vinger aan. Waarom niet? Omdat hij wilde geloven dat die armzalige munt niet van blik was, maar van puur goud. Dat was niet zo, het was maar een armzalige yuan, maar in zijn verbeelding werd de munt duur en zwaar. Puur goud, nee, echt waar, zei Sui Qi. Puur goud. De keizer zou hem wat graag willen hebben, maar hij weet dat hij van mij is. Zo vaak vertelde hij dit, dat de mensen hem begonnen te geloven. En hij begon het zelf ook een beetje te geloven. Maar nooit ging Sui Qi kijken naar de munt. Want in zijn hart wist hij natuurlijk best dat het maar een armzalige blikken yuan was. Op een dag, toen de meibloesem in de bomen hing, de geur van lotus en seringen in de lucht, kwam de mooiste vrouw van China bij hem. Tai Pei heette zij. Zij vroeg aan de arme boer, wil je met me trouwen? Waarom wil jij met mij trouwen, zei Sui Qi, ik ben maar een arme boer, ja, met een gouden munt, maar... Geef niks, zei Tai Pei, ik hou zo ook wel van je. En voordat de meibloesem door de zomerwind uit de bomen was geblazen, waren ze getrouwd. Maar de arme boer wist niet wat Tai Pei van plan was. Tai Pei dacht namelijk, ik leen het geld dat ik nodig heb van de keizer, ze kon altijd goed opschieten met de keizer, en als Sui Qi sterft, dan betaal ik de keizer terug met die gouden munt. Van het geleende geld liet zij de boerderij opknappen. Ze verplaatste de palen en de hekken op het land. Ze nam knechten en meiden in dienst. En Sui Qi werd een welvarende boer. Weldra bracht het land zoveel op dat Tai Pei de keizer ook zo wel terug kon betalen. De gouden munt van Sui Qi had ze niet eens meer nodig. Ze kregen kinderen. En alle kinderen konden goed leren op school, want kinderen van rijke ouders krijgen nooit een onvoldoende in China. En Sui Qi en Tai Pei kregen ook zelf rijke vrienden en ze gingen leuke dingen doen en af en toe ook eens een keertje op vakantie. En Sui Qi is zelfs eens een keertje wezen vissen met de keizer. Momenten van puur geluk. Maar toen kwam de koude winterdag, waarop de gure wind de laatste dorre bladeren van de takken rukte. Sui Qi was oud geworden. En hij voelde zijn einde naderen. Hij ging aan de zijkant van de boerderij zitten en keek naar de lucht. Hij keek naar de wolken en dacht na over zijn leven. Ach, zei hij tegen zichzelf, zoals ik fantaseerde over reuzen en draken en helden, zo fantaseerde ik ook over mijn rijkdom. Ik heb helemaal geen gouden munt. Het is een armzalige yuan. Hij kreeg berouw. Hij vertelde alles aan zijn vrouw. De tranen biggelden over zijn oude wangen. Ach, de beeldschone Tai Pei zei, dat maakt toch niet uit. Voor mij ben jij een gouden munt. Ze droogde zijn tranen en Sui Qi stierf met een gelukzalige glimlach op zijn lippen in de armen van zijn beeldschone vrouw Tai Pei. Toen op het graf van Sui Qi de meibloesem voor de 7e maal begon uit te botten, doorzocht Tai Pei het oude huis om de drooglederen portemonnee te vinden. En daar lag hij, op zolder. Onder de dubbele bodem van een oude kist. Ze pakte de munt op, hield hem in de zon en de munt glom, glinsterde. Hij was namelijk echt van puur goud. En of hij al die tijd van goud geweest was en dat de boer zich zijn hele leven had vergist, of dat iemand anders, een van de kinderen of een van de bedienden of wie dan ook hem had verwisseld, niemand kon het je zeggen, niemand wist het. En Tai Pei kon het weinig schelen. Zij leefde nog lang en gelukkig.